Hallo, leuk dat jullie weer kijken. Even met de auto naar het land. Dit waren de eerst gerooide aardappelen. Deze later. Het is echt zeiknat op land. We kunnen eigenlijk niks. Jelle heeft hier nog een greppel getrokken. Naast het kavelpad om het water af te laten. Zeiknat. Ik wil jullie even de bieten laten zien. Jan die vliegt met de drone. Ik heb hier een fungicide gespoten tegen schimmelziekte. En dat wil ik jullie even laten zien. Over 4 weken moeten wij de bieten leveren. En waarom hebben wij hier tegen schimmels gespoten? Zo begint Sesesprora. Kleine bruine plekjes. En dat kan uitbreiden tot dit soort plekken. Ja, hier zit natuurlijk geen groei meer in deze bieten. Nou, als het droog weer is, dan ga ik ook rooien. Kijk, en ik heb hier 3 meter overgeslagen. Met het bespuiten tegen Sesesprora. En dat is hier heel goed te zien. Deze 3 meter is niet gespoten. En hier vandaan dus wel. Achteraf had ik misschien nog wel een tweede keer moeten spuiten. Niet gespoten, wel gespoten. Loop ik nu even naar de tarwestoppel. Waar ik de drijfmest uit heb laten rijden en gras gezaaid. Er staat overal wel gras, alleen er had al wat meer stikstof op gemogen. Hier staat het gras. Hoop ik toch over 2 weken te kunnen gaan bieten rooien. Ze hebben het over volle maan. Vaak maar na volle maan heb je weersverandering. En daar hopen we dan maar op. Dan ga ik nu weer naar de schuur. De sloten zijn schoongemaakt. Dus het water kan goed weg. Heel de week aardappelen sorteren, maar Jelle die zit in het onderhoud. Hessel helpt mij met sorteren. Jelle is momenteel toch bezig om de ploeg nog wat onderhoud te geven. Nou Jelle, hoe gaat ie? Gaat goed. Wat ben je hier allemaal aan het doen? De ploegijzers aan het vervangen, alle versleten delen. En wat heb je hier gedaan dan? Probeer het een beetje op te lassen. Je hebt er hier een aantal vernieuwd, zie ik. Ja, sommige waren bijna helemaal weg, dus die waren gewoon echt toe aan nieuwe. En de punten? Ja, daar komen nog deels nieuwe op en dan moeten nog wat stukjes opgelast worden. Dit zijn de punten en er komen dan nog van die snijijzers op. Waarom zitten die snijijzers erop? En dan snijdt hij hem goed af en dan drukt hij de grond mooi opzij. Oké. Nou, eerst maar eten. Ja. Heel de week aardappelen sorteren. Ik heb er weinig van opgenomen. Maar Hessel heeft geholpen met ingooien en de kisten in de koeling rijden.
Jan heeft het certificaat erop gezet. Ik zet de maat er nog eens bij. De maat is 35,55. Rijdt Hessels in de koeling. Dan doe ik de deur maar even dicht en dan pakt Hessel de volgende kist. Die gooit hij dan in de voorraadbunker. Normaal gesproken ben ik natuurlijk aan het lezen in de leeskamer. Pakt hij de lege kist eruit en die zet hij meteen weer in de kistenvuller, de VAM. Hessel, dan gaan we nou nog even bij de ploeg kijken. Wat Jelle nou? Ja, naar huis. Ja, Jelle die is er niet. Ik vind lassen toch wel heel erg leuk. Dus dan ga ik hier dit nog even lassen. En dan laat ik jullie precies zien van wat het ding nou precies doet. Hij is gehecht. Zo. Dan ga ik jullie nu laten zien als hij nu aan de ploeg zit, wat hij precies gaat doen. Kijk, hij komt zo te zitten. Snijdt hij hier de grondbalk door met het mes. En dan ga ik even op een tekening aangeven hoe dat er precies eruit ziet. Als dit de bovenkant is van de grond, dan gaan we natuurlijk ploegen. Dan heb je een ploeg voor. Die is ongeveer, laten we het makkelijk houden, 30 centimeter diep en 40 centimeter breed. Dus er liggen hier als het ware balken grond. Die worden omgekeerd door de ploeg. We hebben een vierschaar. Dus ik teken ook 4 balken. Wat doet dat mes nou? Die gaat door die balk, gaat hier door de grond heen en die komt hier terecht. Volgende week maar verder lassen. Zo gauw het droog is, dan gaan we ploegen. Dankjewel voor het kijken naar deze vlog en tot de volgende.